Feliz Sabbat. Een gezegende Sabbat. Feliz Sabbat. De un coro, uno. Vai para trás. Ok, nós contendo nos porta junto a we. We zijn blij dat we hier met z'n allen kunnen zijn. We zijn hier junto nos por desarrollar, nos por pasar de palabra de Dios. Zodat we samen kunnen ontwikkelen in het woord van God. Y va aquí con Dios tiene división, no sabe. En wat hij ons te vertellen heeft vandaag. Is dat niet waar? Bueno, el título de tema está Por fin el día llega. De titel van het thema is Eindelijk is de dag aangekomen. Juist. En toen kima divisa, Wat zegt het nog meer? logo que casa con Jesús. Zou je met Jezus willen trouwen? Quando nós que casa com Jesus. Wie van ons wil met Jezus trouwen? Verdade? Ja, toch? A sombra de Deus está bom, Deus está perfeito. Want God is goed. Hij is perfect. E Ele deseja sempre o melhor para cada um de nós. En hij wenst het beste voor iedereen. Pensei, não tem dúvida, a Dat is- escolha é Cristo Jesus. Daarom moet je niet twijfelen om voor Jezus Christus te kiezen. Ok. Pero, ora nós está deal com casamento. Wanneer we met trouwen bezig zijn, Maneira, de Mateus de visa, zoals het in Matthäus zegt, caminda e dois na lobira uno. waar twee één zullen worden. Pero a nós vemos oração de Jesus em Juan capítulo 17. Maar vandaag gaan we naar een gebed kijken in Johannes hoofdstuk. Versículo 21. Welk hoofdstuk, sorry? Juan 17. Johannes 17, Yes, Juan, sí. Hello. Versículo 21 tegen 23. vers 21 tot 23. Ok. Het bisa panantur porta mes cosco abo o tata. Ta de mi e a mi dembo. Panantame porta de nos. Pa mundo quere ko aba mandami. E a glória ko vadunami mi adunanan. Pananta mes cosco nosta Ami denan e abo de mi. Panam porta perfecto de unidad. Pa mundo por saco aba mandami. E kubo estimami meskos. Kubo stimanan meskos kubo stimam. Ok. Dus Jesus, sua oração no laatste momento. Jezus had zijn gebeden op het Sim? Tá bem? Ok. Juist. Correcto. Ok, dus dan wij weg. Dus Jesus, sua oração para het laatste momento dan estava dat. Het gebed Estava dat para nós porta uno. dat was dat wij één zouden kunnen zijn. Ok, so unidad aqui é importante ora nós estamos falando de matrimônio. Het samen zijn is belangrijk wanneer we het hebben over het huwelijk. Juist, dus unidad me se pero voor Jesus a se oração aqui, Samen zijn er vanaf het moment dat significa ora é com nota tem unidad. Ok, Hey, Mike caiu. Juist, Mike tá só será vai com outro. Ok. Só anda escutando, Ana. Anda escutando, Ana. Mike tá Hallo? Ja. Juist. Juist. Oké. Zie. Juist. Ja, dus me dizer de novo, ja, vou traduzir de novo. Ok, dus eerst que Jesus hace oração para unidade, para virar het feit dat Jezus dat gebed heeft gedaan voor eenheid, dat was voor mijn eigen notabele ding, unidade. was omdat er geen eenheid was. Então, Kiko eure e a buta, o notável de unidade. En wat heeft ervoor gezorgd dat er geen eenheid was? Vamos lá que em verdade Isaías 59. Isaías 59, Als we kijken naar Jesaja 59, versículo 2. vers 2. Ito bisa nos maboso iniquidad ng a causa separação entre vosso e vosso Deus e vosso picanan a si su cara a que escondi para vosso assim que não te atende. Dus, de outra palavra, que é separação? Dus wat heeft de scheiding gebracht? Met andere woorden, Picar. de zonde. Dus, para era som é Jesus mestra a oração para nos pobira uno com ele. Dus om die reden heeft Jezus het gebed moeten doen, zodat we samen met hem konden worden. Correcto. Dus, de Senhor é
E parte aqui top importante para nós como de picar a três separação. Dit is heel belangrijk om te begrijpen. Zonde heeft voor verscheiding gezorgd. Juist, mesmo gosta me ding e pareja ora ting problema ang esta três separação. Net zoals problemen tussen koppels, dat problemen voor scheiding zorgen. Juist, assim é também entre nós com Deus esta três separação. Zo zorgt het ook voor scheiding tussen ons en God. Pero wat Deus não gosta é assunto de separação. Maar God houdt niet van scheidingen. Dat het pura padrecha é assunto weg. En hij wil het zo snel mogelijk oplossen. Então você de mesmo book de En Isaías, daarom in hetzelfde boek van Jesaja. versículo 18, que é Isaías 1:18, Dus Jesaja 1:18, 8 vers juist. 18. Ele diz bem a or laganos raso na unto. Ok? Então ele diz, mas Senhor diz, mas que você picanan de maneira escalata, não lo vira branco maneira sneu, mas que não te corra maneira escalata, não lo vira maneira lana. Ok, dus Deus quer razonar conosco. Yes. Ok, God wil redeneren met ons. correto, pessoal, agora bom, é picar contra essa separação. Want de zonde heeft voor de scheiding gezorgd. Agora, Senhor, que conversar conosco, bawak para fix é assunto weg. God wil nu met ons in gesprek gaan om het probleem op te lossen. Dus para o mira com Jesus, não pode aguentar para nós por te separar foi je at all. Want God houdt er niet van dat we gescheiden zijn van hem. Jesus por aviso wel é picar bini, laganan que da leu femi. Jezus had kunnen zeggen, de zonde is gekomen, laat ze maar ver van mij blijven. Pero não, é que tá junto conosco, é que tá uno conosco. Maar nee, hij wil samen met ons zijn. Hij wil één met ons zijn. Pero ok, agora, Maar nu, ele avisa para bini, para razonar junto com ele. hij heeft gezegd om te komen om te redeneren met hem. Pero bing unda. Maar waar komen? Onde nós temos bai para razonar com ele? Punda, Amsterdam, onde nós temos bai? Waar moeten we naartoe gaan om met hem te redeneren? De Bom stad pergunta, no? Amsterdam, goede vraag hè? Eu pensei, né, Juan 4, né, papi com Jesus, ja. Daarom in Johannes 14. Então, eu Jesus é papi grande, caminho que Hallo? tá bai. En had Jezus ook het over van een plek waar hij naartoe zou gaan. Versículo 4. Vers 4. E di boso sa, me tá bai, e é caminho da boso sa. Naquele meu leu. We zijn even ver gebleven. Você tá onde caminho tá toch? Want waar is hij dan? Então, versículo Tomás me Senhor, Senhor, nós não sa onde vai tá bai. Ok? Com nós por sa e caminho. Hoe weten we de weg? Nós não sabemos onde vai. Nós não sabemos caminho. Que me digo assim? We weten niet waar we naartoe gaan. Wat moeten we nu doen? Ja, is que men die agora nós temos bem wakker. Nu moeten we kijken Onde é caminho com Jesus a cana vai estar? waar de weg was waar Jezus naartoe was gegaan. Juist, Juan capítulo, sorry. Dus bij Hebreeën dan 4. Dat staat in Hebreeën 4, Hebreeën 4, versículo 4. vers 14. Dus nós que são Jesus a bai, toch? Want we willen toch weten waar Jezus naartoe was geweest. Ok, de visa. Como que nós tínhamos gran sumo sacerdote, quem de a passador e cielo nan Jesus e o de Deus, laga nós tene firme na nossa confissão. Passoma nós não tem sumo sacerdote que não por compadecer de nossa debilidade, não? Sino que varo tentar dentro cos, mes cos conosco. Mas toch sem picar. Feedback contigo aí. Ja, nós vamos aqui também mais melhor. Ok, nós esperem focus. Me dá bola ler centro, vê? Ik ga het opnieuw lezen. Yes. Dori é coisa, é nós esperem focus. Ok. Nós também back. Dus nós que sa Jesus vai. Dus we willen weten waar Jezus naartoe is gegaan. Mas o Thomas di e caminho, nós não sata não anda. Want Thomas zei dat hij niet wist waar de weg was. Dus Senhor, nós temos que buscar Jesus, mas uma é que razonar conosco. Dus we moeten Jezus zoeken, want hij wil met ons redeneren. So agora bom, sua oração dá para nós estar uno, Want zijn gebed was voor eenheid. pero picar adrienta, separar-nos foi outro, De zonde was gekomen wat ons had gescheiden. pero o é que único nós. Maar hij wil weer samen zijn met ons. Pero lá vai caminho
lugar, Wij- então Ele é também guarda-nos. Hij ging ergens naartoe en daar zal hij op ons wachten. Versículo 4, Hebreeën 4. Hebreeën 4, vers 14. Então, bisa como conosco tem grande sumo sacerdote, que é a passador é cielo, Jesus é o de Deus. Laga nós temos firme na nossa confissão. Mas nós temos sumo sacerdote que não por comparecer de nossa debilidade, sino uno que agora tentado em turcos, mescos conosco, mas toch sem pecar. Pensei, laga nos acercar o trono de graça com confiança para nós por receber misericórdia e a graça para ajudar em tempo de necessidade. Ok. Agora você não tem que me ler, mas nós temos que acercar o trono de graça. Nu moeten we naar de troon van genade gaan. Juist, para nós por aí misericórdia Om genade te ontvangen. e ajuda em tempo de necessidade. En hulp voor in de Pero tijden van nood. onde o trono de graça está. Maar waar is de troon van Oké. genade? Pero nós temos tip. Maar we hebben een tip gekregen. Mas é de nós temos sumo sacerdote. Want we hebben een Hoge hoge priester. priester. Juist. Agora, onde sumo sacerdote normalmente é oficial. Waar is een hoge priester normaal gesproken? Ding é santuário, In het ok. heiligdom. Dus agora aí, nós também vamos back, nós agora Éxodo 25, versículo 8. Weet je nog Exodus 25 vers 8? Ela avisa, Deus avisa Moisés para trazer santuário pe, Toen zei God ook tegen Mozes om een para heiligdom ir por te maken. viva, meio de seu pueblo. Zodat hij onder zijn volk kon wonen. Ok, dus agora aí, voor Jesus wordt sumo sacerdote. Dus Jezus is een hoge priester. Anterior, Deus avisa trazer santuário conforme o desenho, do local como também mostrava. Conforme o desenho, que vem Dus Deus. God zei om het na te maken volgens een bepaald ontwerp. Juist. Dus agora aí, já nos lusta como isso sendo, que Jesus mesmo deu santuário aí. Dus onze lampen gaan branden dat Jezus in het heiligdom moet zijn. Dus agora aí é que conversar conosco através de santuário. Dus hij wil met ons in gesprek gaan door middel van het heiligdom. Juist. Laten we zo waken Hebreeën 10 orar. Laten we even kijken in Hebreeën 10 E versículo 19. en vers 19. Mas we nos tingo bij cas que pensamento, of melhor dizer, que saber onde Jesus está. Want vandaag willen we naar huis gaan wetende waar Jezus is. Juist, we zullen ons encontrar com ele, toch? Want we willen hem ontmoeten. Nós Toch? tingo casa com ele, We toch? willen met hem trouwen, toch? É tá bom. Dus, 10:19. Ele visa terceiro mano como que nós tem confiança para dentro el lugar santo. Eigenlijk in inglês se divisava santíssimo, ok? Dus para dentro el lugar santíssimo por meio de sangue de Jesus, ok? Dus onde Deus está guardando-nos por meio de sangue de Jesus? Waar wacht Jezus op ons door middel van het bloed? Em el lugar santíssimo. In het heilige. Juist. Ok. Dus een woord para nós por compreender bom. Dus om het goed te begrijpen, Eu era bom para nós vai em Éxodo 25 mês. is het goed om naar Exodus 25 te gaan. Juist. Versículo 20. Laten we waken Vers Éxodo 20. 25. Juist. Eu aqui um rato que não, para nós waken onde Deus que topa nós. Zodat we kunnen zien waar God ons wilt ontmoeten. Sim, Éxodo 25, Exodus 25, versículo 22. vers 22. Het visa enan lo mirioni cubo. For di ribaunda e propiciatorio for di meimedi e dos cherubinan cutin ribe arca di testimonio. Lo mi papia cubo tocante di tutto che mi deve donavo come mandamento pa e yunan di Israel. Ok? Dus una tinha cherubinan Waar zijn die cherubs? e por cherubims. De twee engelen. Juist, o provisor que tinha mandamento, não verá? Então nós temos de lugar santíssimo. De Juist, que heilige der heiligen. e Deus quer reunir com Moisés. En daar wilde God vergaderen met E Deus quer Mozes. reunir conosco. En ook met ons. Dus Deus quer conversar no máximo picante maneira escalada. Juist, lo me assim em branco maneira sneeuw. Não onda trove. Waar ook alweer? Ding el lugar santíssimo. In het
heiligdom. Então, você nos estudiando el contexto de matrimonio aqui através do santuário. Daarom bestuderen we het hele context van het huwelijk door middel van het Juist, heiligdom. heiligdom. Correcto. En teorie, Juan 4, versículo 6, nos tur conocele. Johannes 14, vers 6. Vers 13. Juist, we Johannes- zullen bisa ami te caminda en verdad y en vida. Não ende no por, sino pa meio de mim. Juist, que men die awor única caminda tavo. Waar is de weg nu? Del lugar santíssimo, pero com nos está cana dentro do lugar santíssimo. En Não het só? weg- Através de Jesus. Através de seu sangue Door middel van precioso que ele het heilige derrama. bloed dat hij voor ons heeft, Sorry. heeft geofferd. Yeah, sorry. Maar Louis daar, hermano. Digo traduzir. Ok. Ok, die hora, hermano, después, sabe. Costa mais tiki hot. Digo. Dus goed. Ah? Ok. Dus através de sangue. Dus door middel van het bloed Nós por cana dentro do lugar kunnen santíssimo. wij het heiligdom betreden. Dus foi o começo do santuário. Dus vanaf het begin van het Na altar de sacrifício. altaar van de offer, Juist, e dan sangue award derramado. daar werd bloed vergoten. E het sangue award correr de conche. En het bloed werd in een kom opgevangen. E esse sacerdote acque bai kune pecana bai lugar santi de En lugar. de priester nam het mee naar het heilige der heiligen. Juist, la passa kune lava mano. Hij ging voorbij de was. Sigi kana bai kune de lugar santo. Hij ging naar het heiligdom. E dene tava de officia. En daar vond de handeling plaats. E bie pa aya En na één de keer per drin de jaar lugar santíssimo. Gingen ze naar het heilige der Do heiligen. kiko da tuma lugar ideng. En wat vond daarin plaats? E deng reconciliação, pero promé perdão tigo tuma lugar. Juist. Verzoening en vergeving. Juist, que mendi e tinko perdonanos promé, we zullen bisa bien laga nos razonar. Dus hij moet ons eerst vergeven. Daarom zei hij, kom zodat we kunnen redeneren. E eu vou e po proclamar que ela reconciliar En conosco. nu kan hij Juist. zeggen dat hij met ons wil verzoenen. Correcto. Agora, nós vamos como ser humano, Wij als mens zijnde, die hora nós te bruar, toch? soms zijn we in de war, toch? Mas o Jeremias 6:6 te bisa, ora você te parar num caminho. Want Jeremia 6:16 zegt, Pundra quatro barriga ng antigo. Ja, ik caminho ng antigo. Oké, laten we bij de rato Jeremias 6:6. dat we naar Jeremia 6 vers 16 gaan. Nos tur conoce. Die kennen we allemaal. En nós também o aqui que te explica nos de boek de Jeremias. Dus we gaan kijken wat er ons wordt uitgelegd. Mas é bonito meu, aqui de visa. Is assim o Senhor de visa. Para na e caminho ng imira. Amor. Dus Jesus visa ami te caminho. Dus Jezus zei, ik ben de weg. Pero o ito Maar bisa ora wat para ni caminho ng. Als je op de wegen staat, Kamenta mas o pi caminho mesting. er zijn heel veel verschillende wegen. Pero tem caminho que nós podemos para razonar com Maar er is Jesus. één weg die we kunnen betreden om met God te Tá redeneren. caminho só tem para chegar ser que tata com a via de Er Jesus. is één weg om bij de Vader te komen en dat is door middel van Jezus. Pero nos problema tá que tem assim tanto caminho. Maar het probleem is dat er vele wegen zijn. Agora, Maar nu, Jesus te visa como que tem o caminho. Jezus zegt omdat er veel wegen E zijn, di puntra pe barriga ng antigo. Que nos digo assim? wat moeten we doen? Puntra. Vragen. Pa sombra te assim tanto como nós sata quavo dinco que. Want er zijn zoveel opties dat je niet weet welke je moet kiezen. Até hora como puntra, ele mostrava para bo cana denje. En als je het aan hem vraagt, zal hij het laten zien zodat je die moet Ora betreden. boye, lo boya, descanso para bo alma. Als je hem vindt, vind je rust voor je ziel. Agora, provérbio nanjes 4:2 te visa, Spreuken hoofdstuk 14 vers 12 zegt, tem caminho que te parse recht Er de is- vista de ende, er is een weg die recht lijkt in het aangezicht van de mens, pero su fin ta caminho de morto. maar het einde is van de dood. Ja, es que men, de outra palavra o, Met andere woorden, mi por mir caminho para bom. ik kan een weg zien die goed lijkt. Of Ta de mi vista e caminho te parse bom. zo lijkt het voor mij, Pero su final porta caminho de morto. maar het einde kan een weg van dood Que zijn. me eure mi no por confiar in mi mes pensamento. Dus ik kan niet geloven op mijn eigen verstand. É, ele bisa maldicionar te estrango ta confia de gente.
Vervloekt zijn de por mensen, correr confiança de gente, vervloekt zijn de mensen die hun vertrouwen in de mens. e tá se gente na fortaleza. Wat is dat? Juist. Oké. Ik weet niet meer wat het is. Sim. Nou, de visa, malicionate sangue de por confiança de gente. Vervloekt zijn de mensen die hun vertrouwen zetten in de mens, E cuidar se dirão die gente sua força. volgens hun kracht. Oké, Juist. dat ze van hun anderen hun kracht maken. Oké, dus e coração, Bijbel diz nos quem por conhecer. Het hart, wie kan het kennen volgens de Bijbel? Ja, isso é enganoso. Het hart is. Mas mire, dus, de outra palavra, Met nós andere te woorden, sentamos com nós hacia e perdão. wij zitten, hoe kunnen we nu die vergeving ontvangen? Mas nós não podemos confiar nos nem nos próprio coração. Want we kunnen niet ons eigen hart vertrouwen. Mas é enganoso. Want het liegt. Então, nós caminho que está parse bom. Het laat ons een weg zien die goed lijkt. Pero su fim te caminho de morto. Maar het einde is van de dood. Que melhor e nós temos ter uma ajudança. Dus dan hebben we hulp nodig. Mas somos nós aguardo separar. Want we zijn gescheiden. E Jesus está guardando nos del lugar santíssimo. En Jezus wacht op ons in het heilige. Pero nós não mire. Maar we zien hem niet. Ok, nós temos ter uma ajudança. We hebben hulp nodig. Quem pode ajudar nós, quer dizer? Wie kan ons daarmee helpen? Quem pode ajudar nós para encontrar o caminho aqui? Wie kan ons helpen om de weg te vinden? Lá nos Corato diz Santiago 1:5. Jacobus 1:5. Mas somos nós ter de ajudança para chegar no lugar santíssimo. Want we hebben hulp nodig om het heilige der heiligen te Het vinden. visa, versículo 5, mas se qualquer de vós falta sabedoria, juist, la que pide Dios, que ne da dura natura generosamente sin reproche, e essa que lo guardo duna na je. Ok, dus nós me sei sabedoria para cana chega. Dus we hebben wijsheid nodig om het te betreden. Nós me Te sei vinden. direção. We hebben richting nodig. Agora, nós me sei agora mas Jesus avisa nós algo bem importante em Juan 16. Jezus zei iets heel belangrijks in Johannes 16. Ela permite nos algo. Hij heeft ons iets beloofd. Agora está guardando-nos del lugar santíssimo. Vergeet niet dat hij op ons wacht in het heilige der heiligen. Ok, we horen nos bij Waak versículo 5. Nu gaan we naar vers É de 5. ma awor mita bai cerque sum com a madame. E ninguém de bolso nota puntrami, onde mita bai. Ok, dus Jesus está bai, Dus Jezus gaat. não é nota puntreo nota bai. Niemand vraagt waar hij gaat. Paso nos nota mire bai tampoco. Want we zien hem ook niet gaan. De hechos na uno na mire ta bai dinge nuvia nang. In Handelingen 1 zagen ze hem gaan in de wolken. E angela ni wak, no queda wak, paso ne mesma forma que la bai, assim na de bem. De engelen zeiden dat ze niet moesten blijven kijken, want de manier hoe hij zou gaan, zou hij ook weer terugkomen. Mas Jesus di basanda puntrami uno mita bai, mita bai no se que tata. Dus Jezus vroeg niet, vraag me waar ik ga, want ik ga naar mijn vader. Ma ora, versículo 13, cu Vers 13. yes, ma ora cu espírito de verdade bem, lo guia vos en tu verdade, vos lo no papia de su mes, ma tu lo que etiende lo papia, y lo que tiende bem, lo revela na vosso. Que mandi, Espírito Santo, nos temos seja para guiar-nos. Dus de Heilige Geest hebben we nodig om ons te leiden. Ta eso nos e caminho para chegar se que tata. Die kan ons alleen de weg laten zien om de Vader te benaderen. Juan 4:18. Johannes 14 vers 8. E di, Jesus avisa, Jezus zei, lo mi non laga vosso maniera huérfano, e avisa, lo mi bin cerca vosso. Que me de outra palavra, Jesus não te laga nos no so. dus Jezus laat ons niet alleen. E ta man de Espírito Santo. Hij stuurt de Heilige Geest. En de Espírito Santo wordt bij moesten nos caminho. En de Heilige Geest zal ons de weg laten Wordt zien. ready pe? Ben je er klaar voor? Isaías 30 versículo 20. Jesaja 30 vers 20. E nós também lá com Espírito Santo de bij moesten nos caminho. En we gaan kijken hoe de Heilige Geest ons de weg laat zien. Mas bonito mesmo, waar que te poner. Kijk hoe die het geeft. E te bisa, mas que Senhor aduna vosso pão de adversidade e água de aflição, e vos sinhador, não nos esconde su mesmo mas boa não lo mira, vos sinhador. Versículo 21 de clave. Bo orelha lo tiene palavra atrás de vos de bisa. E saquita e caminda cana denje. Que ora com vos subira na mão direita, of na mão revés.
Que mijn senhora doen nos een GPS. Heeft God ons een GPS gegeven? Juist, qualta é Espírito Santo. En dat is de Heilige Geest. Ete vai guiar-nos una pabai, Hij com Hij paiega. gaat ons de weg wijzen om er te komen. Para sombra Jesus está guardando riba nos den el lugar santíssimo. Want Jezus wacht op ons in het heilige der Para so di heiligen. kong, eke casa conos. Want hij wil met ons trouwen. Eke bira uno back conos. Hij wil weer één zijn met ons. Pero no por bira un conos fuera del lugar santíssimo. Maar dat kan niet buiten het heiligdom. Da pessoas wak unet a guarda nos. Daarom moeten we kijken waar hij op ons wacht. De Hebreos 6, 19. In Hebreeën 6, vers 19. Ele bisa esperança aqui nos tem como um anker de alma. Aqui nós temos ainda Wat hebben deze... esperança. Que Oh. tá? Esperança segura e firme. Adrenta traz de velo. Onde ela adrenta? Waar is het naar binnen gekomen? Traz de velo. Que como ele chama lugar traz de velo? Hoe heet de plek achter de... El lugar santíssimo. Juist. Então, ele Senhora, ei, caminho de Jesus kende abai-nos dilante, adrenta para nós. Então, que ela vira? Sumo sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedec. Que bij onda Jesus adrenta? Dus waar is Jezus naar binnen gegaan? Tras die velo. Wel? Juist. Oké, achter de val. Antombra, ik denk het aan ons sumo sacerdote. En daar is er onze hoge priester. Que me awe nos tem esperança, de verdade? Dus we hebben een hoop vandaag. Is dat niet waar? Pastor Jesus está ideando, abogando para mim cubo. Want Jezus is daarin en hij vecht voor ons. Het wordt chamado el trono de gracia. Het wordt de troon van de genade genoemd. Então Pablo te diz nos pode acercar com confiança. En Paulus zegt dat we het kunnen benaderen met vertrouwen. Para sombra Jesus a passa dentro cos mes cos conosco. Want Jezus is door dezelfde dingen gegaan als E ons. por compadecer com nos debilidades. Hij weet hoe wij ons voelen. Para sombra ela sofre tu cola, sinti lo qual a mim cubo de sinti. Hij heeft alles meegemaakt wat wij ook meemaken. Pero dentro se no a peca. Maar met dat alles heeft hij niet gezondigd. Pensei ave por compadecer com a mim cubo de debilidades. Wat is Daarom kan hij met ons meeleven. Juist, agora. A palavra de Deus diz no Salmo 77:3, na inglês, mas no pavimento, diz algo outro. Pero de versão inglesa diz bo caminho Deus está na onda. Denbo santuário. Ok? Dus é caminho de Deus. De weg van God, É caminho de Jesus aqui, de weg die Jezus heeft genomen, através de is santuário. door middel van het heiligdom. Juist, e denk het guarda a mim e avo. En daar wacht hij op ons. Wat de PC en mensagem aqui de santuário. Daarom de is suma deze boodschap importância. van het heiligdom heel belangrijk. Juist, agora. Nós acabamos de chegar no lugar santíssimo, de verdade? We zijn nu bij het heiligdom gekomen. Então, agora tem algo que tem que suceder. En nu is er iets wat plaats moet vinden. So, primeiro como vai ribe screen, mas nós vemos é parte importante ribe pantalla. Voordat we overgaan naar het scherm, Mi mestre vai cubo de Levítico moet 23, ik met jullie in Leviticus hoofdstuk 23 gaan. versículo 27 e 28. Vers 27 en vers 28. Juist, we zullen ons erbij waken, que Deus te verwachten wo. Want we gaan kijken wat God verwacht. Ok? We sombra, como que bira conosco, Omdat hij één met ons wilt worden, e que para nos comportar de X maneira. wilt hij dat we ons op een bepaalde manier gedragen. Yes, versículo 27. E tu diz arriba exactamente e de 10 dias. 23, 27. Ok. Agora, ele diz, arriba exactamente de 10 dias, dia de 7 luna aqui, tá é dia de expiação. Essa aqui mesmo tem uma convocação santo para você. E você mesmo humilhar sua alma e apresentar uma ofrenda de candela na Senhor. 28. Tampouco você não marcasse nenhum trabalho rebeldia aqui para sombra de dia de expiação. Para fazer expiação para você delante de Senhor, vosso Deus. Ok. Dus nós temos que estar bezig met algo. Dus we moeten iets doen. Mas nós estamos vivendo em dia antitípico de expiação. Want we leven in de dagen van verzoening.
Juist. Pa sombra di kong wisyo akumisa. Wisyo kumisa. Want, wat is die is ook alweer? De gerechtigheid is begonnen. Juist. Awo, nos tour saku feje sochi koreni kwater wisyo akumisa. We weten allemaal dat gerechtigheid sinds 1844 is begonnen. Promepa e morto nang. Eerst voor de doden. Y nos no saki dia pero pronto lo pasa pa e vivo nang. We weten niet wanneer, maar wel binnenkort voor de levenden. Dus komen nos te bibando e ding e tempo e. Omdat we nu in die tijd leven. Pedro te bisa nos pa colmo ku wisyo to kumisa na king prome. Zegt Petrus ook nog dat de Casti gerechtigheid bij wie Dios. begint in het huis van God. Que men ku nos prome. Dus met ons als eerst. Ato te bisabo si e kumisa ku nos prome. En als het met ons begint, Kiko ta para pes nang impio. hoe is het dan voor de anderen? Que men ta algo sumamente serio ta tomando lugar awe. Dus er vindt iets serieus plaats vandaag. E a pergunta da si mi po fallecer tambe. En de vraag is, ik kan ook overlijden. Então tem que condição me te morrer? Sei En- te pergunta. En in welke conditie ga ik dan? Dat is de Mas o vraag. hobby bem nós guardando fecha salário den cielo. Want vaak wachten we op een datum die in de hemel Visando verschijnt. ata wisio de vivo na comisar. Zeggen de gerecht... Het is beginnen, het juist. is begonnen. Correcto. Ato euri mi te curi direita. En dan ga ik pas mijn leven Pero veranderen. porta laat. Que Maar tal het que kan laat comisar zijn. na bom number pro me? Wat als ik bij jouw naam begint? Vervelo. Vervelend. Mas sobre a porta e por lá e comisar na irmã Alva. Tu comisar Steve pro me. Susei. Ik kan Oh. ergens anders beginnen. Amo verwacht pe comisar na Alva, después me com a irmã Lenny. Ik verwacht een después andere Kiko. volgorde. Ah? Después vai ser que Janine, después dobla viva ni Jennifer, Cueba ni Chat, e teorie tante mi podrecha. Dus als de andere mensen voorgaan, dan heb ik nog tijd om te veranderen. Dat is Pero wat je e denkt. comisar na divo. Maar dat kan ook bij jou Mo beginnen. podrecha ori? Kan je dan nog veranderen? Ha, lo que tá limpo te queda. E lo que tá sushi te queda. Wat vies Juist. is, blijft vies. En wat schoon is, blijft schoon. Pese ora bo number passa me se tens que viso tras Kiko. Wat moet er staan als je Pardon. naam er staat? Vergeven. Ok, dus, ito bisa versículo 27, hoe is aqui tem 27. convocação santo. Dit is een heilige Convocation. uitnodiging. Ok, agora. Heilige E uitnodiging. convocação santo aqui, of Deze me heilige avisar. uitnodiging, E gathering, e binimento junto aqui. of de bijeenkomst, Wanneer ze bini junto aqui, me zitten santo. zoals we nu bijeenkomen, Ok, dus, e me zitten santo, e etje que nós bini junto. het moet heilig zijn, het feit dat we samenkomen. E família que tá bini junto, me ser reunida em santidade. De familie die samenkomt moet bij elkaar komen in heiligheid. E casa não me se por reunir, tem ser culto. De huizen moeten samenkomen en wijding houden. Juist. Serviço santo junto. Een heilige dienst. Então, ele pensava, a parte de convocação santo, que mais nós temos assim? Wat Nós moeten me we se naast- humilhar We moeten ons nossa alma. Nós me se humilhar nossa we alma. moeten neerbuigend zijn. Wat is importante name? Dat is heel belangrijk. Que men die orgulho me se guardo quitar. Trots moet verdwijnen. Ok? Pa sombra, nós temos afligir nossa alma, humilhar nossa alma, para só ter convocação santo de tomar lugar. Ja, ga maar door. Ga maar door. Ok. Ga maar door. Ok. Dus nós me se humilhar nossa alma. Dus we moeten onze ziel neerbuigend zijn. Juist. E apresentar uma ofrenda de candela no Senhor. En een brandoffer voor God brengen. Que que nos vida na tapa de Deus. Wat zijn onze levens voor God? Serviço contínuo. Is het niet een doorgaande dienst? Nos corpo não templo. Is het geen tempel? Caminho sacrifício me se guarda tomar lugar diariamente. Waar de offers elke dag moeten plaatsvinden? Juist que nós estamos mirando, segundo nós estamos vivendo em tempo final aqui. We leven nu in de laatste tijden. Nós me se humilhar nos mes, todo dia. Não há assim, amanhã não. Todo dia. We moeten ons elke dag kleineren, Nós me se de neerbuigen voor God. juist. Nederig zijn. We Juist. moeten elke dag nederig zijn. De convocação santo. In een heilige bijeenkomst. In een heilige Juist. bijeenkomst. Juist, apresentando uma ofrenda a Deus, Terwijl we een offer brengen tot God,
Ok? Então, ele sabe algo mais op importante também. En het zegt nog iets belangrijks. 28, caminha nós não mesmo assim nenhum trabalho e dia aí. We moeten die dag ook niet werken. Agora, vou pôr o Steven, como está assim? Queda sem trair. Hoe moet ik dan niet werken? Acaso me de queda sem trair literalmente de inteiro e tempo aqui? Moet ik letterlijk niet werken in deze tijd? Pero wak, het trabalho que está pedir aqui não. Waar het werk waar het hier over gaat. Of não bisa para nós por aplicar de nos tempo Om het aqui. toe te passen in onze tijd. Nós temos que compreender que tudo que está quita nos mente voor die het trabalho que está tomando lugar em cielo. We moeten begrijpen dat alles wat ons afleidt van het werk dat in de hemel plaatsvindt, Nós moeten evitar. dat we dat moeten vermijden. Daarom is het por exemplo, canto de Turcant of Cantiga de Salomon, capítulo 1:6. Is dat Hooglied? Juist, ook Hooglied hoofdstuk 6, 1:6. hoofdstuk 1 vers 6. Juist, laten we zo hakje de bisenos den canto of Cantiga de Salomon. Een hakje de bisenos, ik denk 1:6. Het bisa no okay, sim. No queda wak mi pa sombra mi te preto, pa sombra sola ki mami, e you hombra di mi mama tava de rabia comi, nang asi mi cuidador di ekunuku di wendruif. Mami no a cuida mi mes kunuku di wendruif. Dus kiko no sabira, Dus wat zijn we geworden? cuidador di ekunuku di wendruif. Bewakers van wijngaarden. Pero kiko no asi, Maar wat hebben wij gedaan? nos no a cuida ekunuku di wendruif. We hebben het niet verzorgd. Dus de andere palavra, nós estava de bezig com outra coisa. Met andere woorden waren we met andere dingen Dus bezig. het descuidar economico de wendruif. We hebben geen tijd besteed aan de wijngaarden. E onde economico de wendruif primeiro lugar tá. En waar is dat als eerste? E coração, Het hart. nos mente. Onze gedachten. Esse te primeiro economico. Dat is de eerste wijngaard. Camina Deus sembra su semilla. Waar God zijn zaadjes heeft Camina geplant. e tingo cresce de uma fruta. Waar het moet groeien en vruchten moet brengen. Dus na primeiro lugar nós mensen te bezig cultura aqui não. Dus als eerste moeten we met al deze dingen bezig zijn. Sim tá desviando com outra coisa. Zonder dat we afgeleid E raken. de contexto aí nós não me se dá esse trabalho dingen die de expiação. En in die context moeten we geen werk doen. Porque nada que te quita nos mente. Niets wat ons afleidt. Agora me te compreender, Maar ik begrijp door Jesus aparece de tarde, dat het lijkt dat Jezus lang wegblijft. ato de tempo passar e dia de expiação dava um dia uiteindelijk. En wat, vroeger was het gewoon 1 dag. E para nós é mais que um dia, En voor ons is het meer dan een dag. nós está bibando de tempo de vício. Want we leven in de tijd van... Nós não sabe dia é vício final de um lugar. En we weten niet wanneer de laatste oordeel Esse plaatsvindt. é a assim que nós começamos a biba descuidar. Daarom leven we een beetje Zie. verwarrend. Ja, nós começamos a biba descuidar. We leven niet goed. Ok. Pero Deus moet nos ave, meu irmão, estimar. Maar God laat ons vandaag zien Que Deus eigenlijk realmente que bira dat conosco. hij goed... Wat wil hij? Bira conosco. Hij wil één met ons worden. E pensei me da cura, vai como rápido de Mateus 6:6. En daarom ga ik snel naar Matthäus 6:6. Então te bisa, mas abo, ora botasse oração, vai de bocamber de mas pading, e ora vocera e bo porta, hasi oração na botata que da den escondi. Dus na onda no stata da, Waar is onze vader? den escondi. In het donker. Na In het inglês de verborgene. bisabo den secreto. In het geheim. Que men die inang Deus que topa com nós den escondi. Daar wil God ons Den ontmoeten. secreto. In het donker, in het geheim. Den lugar santíssimo. In het heiligdom. En toen inang la bisa no stata kuta na onda, En daar is... den cielo. But mira, com hinter escritura te draai rondom je santuario. Zie je hoe het hele geschrift zich... het E heiligdom nota outro. gaat? Het is niet anders. Então, segundo eu estava estudando tema nang aqui, me mira com turcos te santuario. Nada outro. Ik zag alleen het heiligdom toen ik dit studeerde. Ela começou foi Eden, caminha mestra mata e prome animal. Het begon in Eden waar ze de eerste dier moesten doden. Hermano, vai dizer Adam estava te prome priester, e prome começar mata e bestia. Zuster, wij zeggen dat Adam de eerste priester was die het beest moest E doden. ginanang padilante, nossa conhece sacrifício. En vanaf daar zijn we, hebben we kennis gemaakt met de offering. Teco Jesus sabine como el lam chico te quita pecado imundo. Zelfs dat Jezus is gekomen als het lam die de zonde Ela wegneemt. bire e
ofrenda die picapa nos. Hij is het offer voor de zonde van E ons la geworden. driente santuario, no com sangue di Hij bestia. is het heiligdom ingegaan, niet met bloed van dieren, Sino com o meu maar sangue. met zijn eigen bloed. E awe e sangue eten worden derramar cada vez de novo para mi cubo. En dat bloed wordt steeds opnieuw voor ons gebruikt, Traz de nos number. achter onze naam. Visando que tata ma comprei com mi sangue precioso. Zeggen, vader, ik heb deze persoon gekocht met mijn Comprei caro no seu Bloed. guardo comprar. met een dure prijs zijn wij gekocht. Mas mira quando o valor você tem awe. Zie je hoeveel waarde je hebt vandaag? Que Jesus está capaz de derramar seu sangue para salvar mi cubo. Dat Jezus zijn bloed heeft vergoten om jou en mij te verlossen. E as pessoas, gente para gente que sabem de valor. Want voor mensen heb je misschien geen waarde. Pero para Deus, Maar voor God você tem todo valor do mundo. heb je alle waarde van de wereld. Você deve saber se tem gente que me está morrer. Want hij P. zegt, wat hij zegt, als er één persoon was waarvoor hij Lola moest muri, doden, was hij ervoor gestorven. Pero se estava ta avolo la morrer para você. Dus als jij het was, zou hij alleen voor jou sterven. Assim na tanto valor é ser humano tem para Deus. Zoveel waarde heeft de mensheid voor God. Para ganhar we sabe pronto. Maar laat ik je zeggen, spoedig Lo stop de intercedência. zal hij stoppen met bemiddelen. Passou mas tem caminho de santuário que o sumo sacerdote estava de salibek. Want er was een plek in het heiligdom waar de hoge priester wegging. Juist, estava de salibe bendicionar o pueblo. Hij ging weg om het volk te zegenen. Que me ere o sumo sacerdote não estava tam mais de lugar santíssimo. Dus de hoge priester was niet meer in het heilige der Que me heiligen. trabalho a stop. Dus het werk is gestopt. Dus se stop, Wat? se stop. Als het stopt E tur gente que su pecado não worden confessar abandonar, en de zonden nog niet zijn achtergelaten, e pecata queda ribanan. dan blijft de zonde op hun. Dus se dingen é santuário antigo, Dus in de, terrenal, mes é sumo sacerdote ta sali, vroeger ging de heilige priester zelfs weg. danificar com Jesus também tem um dia que tem que sali. Dus dat betekent ook dat er een Mire? dag zou komen dat Jezus weg zou Até gaan. hore palavra na de Revelação 22 te cumprir. En dan zijn de woorden van Openbaring 22 Juist, que te visa vervuld. nós? Zegt het ons? Juist. Jesus de sushi. Versículo De schone 11. blijven schoon en de vieze blijven vies. Na mi kwento ook 10, mas ela bisa, no seja e palavra na dia profeta dia buki aqui, pa sombra e tempo ta cerca, no seja. Sim. Pero eta bisa, Jesus, laga e sungo te inusta o, sigue a sin justicia, e laga sungo te impuro, queda impuro, e laga sungo te justo, sigue a justicia, e laga sungo te santo, sigue te resume santo. Diz 2. Vers 12. Mira, mi tá bem pronto e mi recompensa tá comi para dar a cada gente segundo o que ela assim. Ok? Que me Zie je? sumo sacerdote também sali foi de lugar santíssimo. Dus de hoge priester gaat het heilige der heiligen verlaten. Mescos que la 30, Net zoals hij Eta trad, sali. gaat hij ook weer weg. so di com, Want tá daarom? entrada tem, Er is één ingang tá salida tem. en er is één uitgang. Que me sumo sacerdote não pode disperser ding e tingo sali back. Dus hij kan niet verdwijnen, hij moet Que eruit gaan. me Jesus também sali back. Dus Jezus gaat ook eruit. Manela 30. Op dezelfde manier waar hij was. Pero ora gegaan. sali. Maar als hij gaat, Eta sali com sua recompensa. Eta sali com sua gaat recompensa. hij met zijn beloning. Juist. Agora. Pero Jesus ore sali. Maar wanneer Jezus weggaat, Nós agora vamos Juan 4 de bisa mita vai e preparar lugar para você. wat Johannes 14 zegt, ik ga en maak plaatsen voor u klaar. Para caminho da amita, Voor waar ik ben, você também portar. jullie ook kunnen zijn. E caminho mita, na casa de mitata, En in het huis van mijn vader tem hopi lugar de viva. zijn er vele plaatsen om te wonen. E se não estava assim, En als het niet zo was, lomino avisa você. had ik het jullie niet gezegd. Que me ore tanto que Jesus está haciendo sua preparação. Dus gedurende dat Jezus zijn Que gebruikt voorbereidingen igual doet, wat moet de bruid Preparar. dan doen? Zich voorbereiden, Humilhar. zich vernederen, Não traz, desse sentido niet te de werken, não larga nada desviar e trabalhar. met betrekking tot niet afleiden van het werk wat gedaan moet worden. Ok? Teniendo a convocação santo. Ok? Wat is convocatie? Holy convocation. Bijeenkomst? Bijeenkomst, juist. Bijeenkomst heilig houden. Reunião. De Juist. vergadering. Juist. A convocation da hora está bem junto. Gathering. Ok? Agora, vamos lá que bonita de copa. Sombra,
Tanto Jesus dat ze je bruid me zitten preparando. Terwijl Jezus iets dat doet, moet de bruid zich voorbereiden. Então, que bonito de En coisa. kijk naar het mooie van dit. Versículo 25 de contexto de matrimônio. Vers 25 in de context van huwelijk. De Efésios 5. Van Efésios 5. Efesiën 5. Juist, o esposo não estima mo sua esposa. Não, lá em 24. Laat ik naar 24 gaan. Mas mescosco a igreja da sumisso na Cristo. E visa assim também é esposo na mesa da sumisso na esposo dentro cos. Esposo não estima mo sua esposa. Mescosco Cristo também estima a igreja ia entregar sua mespe. Pa waka wo pa kiko kung pa local entregar sua mes no. E visa pa e santifique depois de a purifique pa meio de kiko. Lavamento de água com palavra pa e agora, este Jesus, apresentar su mes e igreja a mi cubo. Mire? E congregação. A mi cubo, e congregação santo. Ok? Ok. Então, eu visa. En dan zegt het. Ok. Ok. Sim, man. Não, let me back. Para apresentar a sua mês a igreja de toda sua glória, sem mancha, nem ploi, nem nada parecido, mas para porta santo e sem culpa. Agora, Maar nu, que mende tudo o qual Jesus quer assim, alles wat Jezus wil doen, para nós escutar sua esposa, nós de sua esposa, is voor ons. Wij zijn zijn vrouw. qual de sua Wat igreja, zijn kerk is. e que apresente diante sua tata. Hij wil het brengen bij zijn vader. Ok? Sem mancha, sem ploi, sem nada parecido. Volmaakt, zonder vlek of De rimpel. toda sua glória. Heilig. In alle... Juist. In alle Então, espo, waar que riva screen? Waar que tá cana vai que sua esposa, kijk que maar op het tope? scherm hoe die daar bij zijn vrouw gaat. Of Então, sua tata, que apresente visa tata. hij wil zeggen, Wat vader, bruid bonita kijk deze aqui. mooie bruid. Adore tata, waar que bruid, het mira, a justiça de Cristo dentro. En als hij naar de bruid kijkt, ziet hij de... Apesar que bruid a peca, Ondanks dat de bruid heeft gezonden, apesar que bruid a caída em apostasia. ondanks dat de bruid is gevallen in... Wat is apostasie? Apostasia, juist. Ela cai dentro, pero Cristo a woord aan denken te bezig kunnen, dingen lugar santíssimo, tra kunnen, Maar Christus nu die daarmee bezig is, passeer werken met dingen haar vrouw, potje, como potje de klei, vervormen als een este pottenbakker, alfarero, want hij is de pottenbakker, formando su carácter. haar karakter aan het Então, vormen. ora que bisa, word mi iglesia ti mi carácter. En dan zegt hij, nu heeft mijn kerk mijn A wo karakter. mi por wak elei, mi lei, wak mi iglesia. Nu kan ik naar mijn wet kijken en naar mijn A kerk wo kijken. juist, a wo mi por mira que dan parce, te igual. Hij ziet dat het gelijk is. Então, word, tata, wo mi ta klapa bim busque. En dan zegt hij, vader, nu ben ik klaar om het op te halen. Juist, boa com bonita e obra de Deus está de lugar santíssimo. Kijk hoe mooi het werk van God is in het Pero heiligdom. Jesus no que bimpa louco. Maar Jezus wil niet voor niks komen. Você sabe ore bimpa louco e bruid no po bai kune. Want als hij zomaar komt, weet hij dat de bruid niet Anto mee pa kan gaan. colmo estima sua esposa. En hij houdt ook nog van E tu zijn vrouw. bisabo ela entregar su vida pe. Hij heeft zijn leven voor haar gegeven. Ela muri pe esposa ei. Hij is doodgegaan voor die E vrouw. mane Adama bisa sakita carne mi carne. Zoals Wes Zoals Adam zei, dit is vlees van mijn vlees en e bot van sakita mijn bot. esposa com ta paz com Cristo. Dit is de vrouw die met Jezus past. Sua igreja. Zijn kerk. Você deve saber, é dia de matrimônio, um dia que sempre tem de emoção. Daarom is een Tem de bruiloft emoção. een dag vol met emoties. Juist, gozo e amor. Vreugde en liefde. Tu rende tá contento. Iedereen is blij. Tanto é homem como é mulher. Zowel de man als de vrouw. Mas o de com é dia é publicamente não te vai declarar com nada de outro. Want op die dag zullen ze publiekelijk laten zien dat ze van Mas elkaar zijn. quizás a mim como não estava de saco não andava de frei. Want misschien wisten wij niet dat ze in een relatie Pero ora que waren. invitação chega, sim nos de wanta. Maar toen de uitnodiging kwam, zeiden we, wacht eens even. Igreja com Cristo.
De kerk en Christus. Steven Kusandra. Steven en Sandra. Awo nante bij casa. Nu gaan ze trouwen. Que men die awo e kosten bij bire komen Dus mes. nu gaat het echt Dus zo worden. prometa gewoon een palabra. Want eerst was het een woord. Dan porta we de vrij. Ze konden gewoon een relatie hebben. E verkering dan pora hebben. kibra drente ko trende. Ze konden ook iemand anders vinden. Per costa serio na declarar ku nang ta di outro pa sempre. Maar nu is het serieus. Want ze Te hebben ora gezegd dat ze van morto elkaar separa. zijn Totdat de dood hun scheidt. En to pensei e assunto aqui messe tu meloga. En om deze reden moet dit plaatsvinden. A pensei Juan 3:29 wakon Juan te mirando assunto aqui. Daarom in Johannes 3 vers E di wak 29. e sunku tinge bruid ta e bruidegom. Degene die de bruid heeft is de Maar e bruidegom. amigo die e bruidegom Maar de vriend van de bruidegom, ku ta para cerca e ta tende. die dichtbij staat en Que luistert, dasi? wat E doet ta hij? regocijar. Hij wordt blij. Grandemente. Ja, hij wordt erg blij. Pa motivo die e bos die e bruidegom, die Cristo. Om de reden van de stem van Christus. Assina e gozo aqui dimi a queda cumprir. Zo is de vreugde Het queda cumprir, accomplish. Juist. Juist. vervuld. Vervuld, Volbracht, juist. volbracht. Tremendo. Assina veda. Ja, ja, Juist. ja, ja. Que men die king de bruid? Dus wie is de bruid? Cristo. Christus. En toen wakon Isaías 61 dias te visa. Kijk wat Jesaja Lomi 61 dias. 61:10 Juist. zegt. Lo me goza grandemente del Señor et visa. Mi alma lo regocija de mi Dios. En toen de visa pa sombra ele visam vistimi e vistinan di salvación. Que men di e bruid su visti bonita blanco ta visti di kiko salvación. En toen de visa ella lo rami den e mantel di justicia. Wake? E mantel e cola. De representa kiko e justicia di Dios. Dus e visti di salvación. Dus de kleding van verlossing, E mantel di justicia. de mantel van gerechtigheid, Cristo su iglesia. Christus een kerk, Jesus come bruid. Jezus als de bruid Ta dorna e cabeça com corona. en een kroon op de hoofd. E maneira bruid te dorna su mes. Zoals Com een su bruid prenderan. zichzelf versiert met haar De sieraden. mesmo e esse eerste sigi conta. En zo gaat Jesaja Maar verder. sombra maneira jonge man te casa com virgem. Zoals een man met een maagdvrouw. Assina boiu homba na lo casa cubo. Zo zullen jouw kinderen met E maneira bruidegom tem gozo de su bruid. Assina bo Deus lo tem gozo tembo. Que me wak. Nós estamos mirando Bijbel tá inteiramente em quanto de matrimônio de Bijbel gaat helemaal over het huwelijk. e inteiramente em quanto de santuário. En ook helemaal over het heiligdom. Você agora bom Mateus 22, Mateus 25 e invitação com a sali. Matthäus 22 en Matthäus 20. Pa Matthäus fiesta de 25 casamento. zijn de uitnodigingen van het feest van de bruiloft. Juist. Então Juan mira Jeruzalem te ba maneira bruid dorna para su esposo. En Johannes heeft gezien hoe het nieuwe Jeruzalem neerdaalde als een bruid versierd voor zijn vrouw. Kota Ciudad Santo, Want de Jerusalem heilige stad Novo. is het nieuwe Jeruzalem. Wake de bisa, pensei homem lo abandona su tata. Efesiërs 5:31. A Jesus e não abandona su tata. Heeft Jezus niet zijn vader verlaten? Filipenses capítulo 2, versículo 6 en adelante. Filippenzen hoofdstuk 2 vers E 6. di e não considerar su mes como igual com Deus. Pero si no él abandona su gloria, virando un servidor. Mire, então ela vai, e bisavo, ela vira, ela humilha su mes, te hasta na cruz, morto na cruz. Que me ela abandona su tata. Dus hij heeft zijn vader verlaten. Pa é único su esposo com sua igreja. Om samen één te worden met zijn vrouw, wat de kerk is. E agora também riba su esposo back, cerca su tata. En nu gaat hij zijn vrouw terugbrengen naar zijn vader. Pensei ela se oração de Juan 17. Daarom heeft hij een gebed gedaan in Pa Johannes único 17. sua esposa, para dos lo vira, uno es carne. Om één te worden met zijn vrouw. Pensei de bisavo, 1 Coríntios 6:17. Maar 1 Corinthians 6. Mas é cinco uniso mês com o Senhor. Bawa que vou? Tá espírito com ele. Vamos ver? Agora. Que forma Jesus também único alguém de awe? Op welke vorm gaat Jezus wordt Jezus samen met
één persoon. por meio de bautismo. Door middel van de doop. Ok? Zie So je we het? por abisa como te sigue Jesus. Want je kan zeggen dat je Jezus We por volgt. abisa como te frei Charlie. Je kan zeggen dat je verkering hebt met Charlie. Pero tanto como no casa com Charlie, Maar zolang je niet trouwt met Charlie, não rende no saco wat de Charlie. weet niemand dat je van Charlie bent. Que mendi e voto meste tuma lugar. Dus de stem moet plaatsvinden. Passei de Marcos 16 de Bissau. Daarom in Marcus 16, E vers 16. sunco querer e bautizar lo te salvar. Degene die gelooft en doopt is verlost. Mas e sunco no querer ya acaba te condenar. Maar degene die niet gelooft is al. Então e Juan que era strova Jesus. Sorry. Juan que era strova Jesus. Juan, Johannes, Johannes. que era strova Jesus. Wil hij stromen? Sim. Johannes die Jezus wilde storen. Yes. Pero Jesus avisa tem aqui, la que vai assim, posso die forma aqui te cumprir com tua justiça. Que men Jesus vai bautizar? Dus, die Jezus. Sim. Então, inanang ela começar seu ministério. Você awe, Dus vandaar, através do bautismo, door middel van de doop, Jesus que une back moet conosco. Jezus één worden met ons. Pero te pensemos em mandamento aqui número 7 te conta para nós. Daarom geldt deze wet nummer 7 voor ons. Yes. Não comete adultério. Pleeg geen overspel. Nós também não andamos bem. We gaan zo afronden. Mas sombra nós temos que compreender que o ac, Wat we moeten begrijpen, tanto entre esposo e esposa literal, tussen man en vrouw letterlijk, of entre nós com Cristo, of tussen ons en Christus, nós temos que o ac para adultério não toma lugar. moeten we ervoor zorgen dat overspel geen Porque plaats vindt. Deus não vive que separação, então causa dolor. Want Jezus kan niet met die, want God kan niet met die scheiding leven. Tanto colasse para depois separação, não. Zoveel dingen die hij heeft gedaan om vervolgens te scheiden, nee. Compreender essa que é a mente, meu irmão, estima. Begrijp dit nu. El ladrão que ele vem para assim. De dief is gekomen voor Horta, om te, mata, destruir. om te Que men niet ouwe, wat ik keer dat wij zien dat wak abo com Jesus. Denk in união, hè? Denk je dat de dief ze rustig zal kijken naar jou en Jezus in Passo jullie unie? saco se wat com Deus significa que wat wij salva. Want hij weet dat als je één bent met God, dat je zal Que men verlossen. die ouwe, wak met de wak het kwe coração dele. Kijk hoe hij het hart vasthoudt. Het is een wak en goza tira flor com cor e cabelo outro. Hij zegt, kijk hoe ze het leuk hebben. Hã? Dama ta hare caballero tussen 32 gente aan de voor. De dame lacht en de man heeft alle 32 tanden naar Pero buiten. ja acaba het wak het bisa wak kom met wij separar een veel outro. Maar hij plant al hoe hij ze wil scheiden van elkaar. Juist, que men que lassi com Jesus, ora Jesus acaba bautizar. Want wat heeft hij met Jezus gedaan toen Jezus En net busca was mo de gedoopt? separar for die tata. Had hij er niet voor gezorgd om hem te En scheiden van zijn bingo vader? 3 tentação riba je. Was er niet met drie 3 verleidingen Zie. gesproken? En wie zegt si wat a Judy Dios a se piedra aqui bira pang? Zei je niet, als je zo van God bent, maak van deze steen brood? Of si wat Dios tira bo corpo foi je barranca aqui, seguramente lo é salvado. Of spring van dit gebouw omdat hij je zal Lo é vangen. escapado. Juist. Então die 3 digo ne wak ten que eigenlijk met doen abo turco si va adorar mi mestam. Hij zei ook dat ik hem alles zal geven als je mij aanbidt. Pero Jesus que da fiel na su tata. Maar Jezus was trouw aan zijn vader. We say di ami imitata ta uno. Hij zei, mijn vader en ik zijn één. Ik en mijn vader zijn één, juist. En toen we in Matthäus 9:6, lo que Dios ha unido, lo ha con gente separar. Wat God samenvoegt, laat niemand het scheiden. Que men die awe nos ting un enemigo. Dus we hebben een vijand. En tu enemigo aqui te wak e pareja. En deze vijand kijkt naar het koppel. E te wak ami com Cristo, abo com Hij Cristo. kijkt naar mij en Christus, jij en Christus. Mas ora nos sabe se Cristo te gozo da ting den cielo, Want wanneer ons te bisa. wanneer we Christus accepteren, is er vreugde in de hemel. Eigenlijk é gozo ta um pecador arrepentir. Want een zondaar heeft zich bekeerd. En tu pecador arrepentir te confirmar su pacto por meio de bautismo. En de zondaar bevestigt zijn pak door middel van de doop. Que me é gozo não te de bautismo, sino pro me, ora que ele arrepentir. Dus de vreugde was niet bij de doop, maar toen de zondaar zich bekeerde. Então, de bautismo nós celebrar ele qual que tu lugar. En bij de doop vieren we wat er heeft plaatsgevonden. Então, o diabo diz, wak nan bai. Contento, ave não te bai Maria ufa, não?
En de duivel zegt, oh, ze zijn blij, vandaag gaan ze naar Mariahoeve. Hè? Contento nato vai badeawa nei na sa un tiki caliente. Ze gaan gezellig in Oké. het water is een beetje warm. Brother Andrew a kente un tiki panam badeawa douche lau. Andrew heeft het opgewarmd zodat ze in warm water kunnen gaan, lauw water, ja. Pero pro me Pedro 5 estamos nos conosco me set alerta e sobrio. Maar 1 Petrus 5 zegt dat we alert en oplettend moeten zijn. So después que vou kobe bautizata, vu, mire que tá cruel também vim. Want na je doop komen er moeilijke dingen. Juist, en de waken de wawa, diabel de wawa. Kijk hoe de duivel naar je kijkt. Emu we aqui nanta casa. Eta casa com Cristo. Deze vrouw is getrouwd met Christus. Eta casa que homem tambi queriba. Maar ze is ook getrouwd met die man daar. Pero inimigo bin studiar, e lá me waku me boy Maar chance. de vijand komt even studeren om te kijken of hij een kans kan krijgen. Emu we eta wak su casar we potreat. De Wake vrouw, gai que bin wake. de vrouw kijkt naar haar man, maar kijk hoe de guy naar haar kijkt. Juist, de wakelo Wanneer we was hij su kijkt. cara di smile. Kijk ook het gezicht met een glimlach. Ah, la bin lief. Hij is lief gekomen. Ora diabel te bin lief. Wanneer de duivel komt, komt hij lief. En de winkel kaatje kurabo no. Hij komt niet met horens en staart. Eta wak, eta wusu mo di gana wa confiança. Hij kijkt om je vertrouwen te winnen. Pero wak, ta cabe conhecer Cristo. Maar je hebt Jezus net leren kennen. Ok, então o inimigo começa a dialogar com você. En de vijand begint in gesprek met jou te raken. So wa, é que gana wa confiança. Want hij wil je vertrouwen winnen. Ok, pero bota mulher casar. Maar je bent een getrouwde vrouw. Que mexiva te conversar com outro ende. Waarom ben je in gesprek met iemand anders? Então wak, tem luz en que men niet a noite. Er is een lamp aan, dus het is donker. Het Que is mexiva avond. de a noite com outro ende. Waarom ben je in de avond met iemand Pero anders? inimigo da wak, da wak. Maar de vijand kijkt hoe die kijkt. É saque mulher te casar. Hij weet dat die vrouw getrouwd is. Pero em 5 conhece que te casar. Maar het boeit hem niet dat hij getrouwd is. Ela capta sua atenção. Hij heeft haar aandacht getrokken. Ela mira que tem codendia que põe toch in aan. En hij ziet dat er iets in haar is waar hij toch kan winnen. Hoe mulher te uitoefen certo corre zo casando como né. En de vrouw doet een paar dingen op haar man, maar die begrijpt. Mas soma é saque aí né com coden sua mente. Want de vijand heeft haar gevuld met iets in haar gedachten. Ela começa a baixo só. En ze ging alleen weg. Su casada dormir. En haar man slaapt nog. Ela bij cana. Ze ging lopen. Quem tá topé? Wie komt ze tegen? É uma chiqui. De É uma duif- chiqui, de kleine jongen. die kleine jongen. Até aqui. Een kleine jongen aqui. Maar deze kleine jongen Eta busca morir defender. probeert haar te verdedigen. Assim maneira te kerpe. Doet alsof hij voor haar geeft. Assim na diabo da, seta assim maneira estimado. Zo doet de duif. Hij doet alsof hij van je houdt. Camina nyora so in kebo. Terwijl hij je nooit wil. Ta que é que para você separar voor Jesus. Hij wil je gewoon van God scheiden. Pero ta capta wat é João. Maar hij krijgt wel je aandacht. So é que para você com ete pavo. Want hij wil dat je denkt dat hij er voor je Abo is. base aí. Maar en nu ben je Ta jarig. parse com Jesus no botar seu oração da paz Jesus ainda quando estava oração. Je bidt, maar het lijkt alsof Jezus je gebeden niet beantwoordt. Ta parse com Jesus a lubi da mesma petição de oração. Het lijkt dat Jezus je gebedsverzoek heeft vergeten. Diabo se atrás flor bau. Maar de duif heeft wel een bloemetje voor je gebracht. Voor te querer com Jesus. Je denkt dat het Jezus So is, base oração. want je hebt gebeden. Pero lo gata diablo. Maar blijkbaar is het de duivel. Esse casado diz, Jesus sei, mas lubi da me com minha esposa assim aí. En de man zegt, oh jee, ik ben vergeten dat ze jarig was. Tem momento vim botar flor aqui não. En de vrouw zet die plant, de bloemen Abo daar. saco balubi da. Je weet dat je het bent vergeten. Hã? Wake, momento descontento. Kijk hoe die kijkt. Ja, vamos te triste. De man is verdrietig. Ok? Pero que tu vai lá com o diabo te seguir regalecos. Maar kijk hoe de duivel haar steeds dingen als Então cadeau se geeft. nela com Jesus, Deed hij dat niet met se Jezus? vou adorar-me, lo vou dizer, vou tu recos na aqui. Als je mij aanbidt, zal ik je al deze dingen geven. Basta vou adorar-me. Zolang je mij maar aanbidt. Dus het is bande mo weer dingen avião, so casar por aí. Hij brengt de vrouw in een vliegtuig, maar Zo die was man ook kan dat gezegd. niet. Want kijk, de De man, jeans is een man het. hij heeft jeans van zeeman. En põe que de avião. Hij kan haar niet in een vliegtuig zetten. Pero essa que se tem de avião, private jet. Maar hij kan haar wel in een private jet Juist. brengen. Ah, was o da subati trala lá gatre. Kijk naar zijn Vai comer ice cream com ele. blazer. Ah, te waka te Hij gaat comer. met haar eten, kijk hoe ze het eet. Het een tenen zo lip. Hij zet het op haar lip. Waka te baile com ele. Kijk hoe hij met haar danst. Dá kelkie com ele. Even een drankje. A outra corre com ele, ding auto caro. En nu rijdt hij met haar in een dure auto. Shop com ele. Shop met haar. H&M. H&M. Waka auto de Ferrari. Kijk de auto, Ferrari. Sua esposa não pode doen koi.
Haar man kan haar die dingen niet Eigen geven. sua esposo bodu ne miokos. Maar haar Bodu man bide kan haar eterno. een beter ding geven wat het eeuwig leven is. Amire? Zie je het? I wak na une de baby finalmente. En kijk waar hij haar op het einde brengt. Dem bar. In de bar. Assim fuma. Ze maakt hem. Revelação hij de maakt haar dronken. 7. Openbaring Borrachi de 17. binha. Wake? Wake mulher bonita. Ei, wako la Kijk. para, wazucare. Kijk hoe de vrouw nu is geworden. Kijk naar haar gezicht. Depois que ela cabenhe. En nadat hij heeft Que gekregen. di que estime. En dat Que hij van ela haar bisa que zogenaamd te houdt. protege. En zei dat hij haar A zogenaamd outra zou batia. beschermen. En nu slaat hij haar. Mire, wazucare. Kijk haar gezicht. Trumi dinge bat kuip. Ze slaapt in de badkuip. Até al final, En op het einde ela peguei com uma lesa dama. heeft hij haar ook een ziekte E gegeven. men die ave nos te mire, e inimigo nunca nota chance conosco, meu irmão. Dus vandaag zien we dat de duivel geen grapjes met ons Pensei, maakt. nunca permitir essa que passa conosco. Daarom moet je dit nooit toestaan dat dit met je Depois que gebeurt. we aceitar Jesus, queda único Jesus. Nadat je Jezus hebt geaccepteerd, blijf E één met nós, Jezus. com a casa com Jesus, En cava. wij die al met Jezus zijn getrouwd, Com a falha com Jesus. die hebben gefaald met Jezus, Sim, nossa falha com ele. het ging niet goed. Está guardando-nos do lugar santíssimo. Hij wacht op ons in het heilig. Ainda tem perdão. Er is nog steeds vergeving. Ainda é por único nós. Hij kan nog steeds één worden met ons. Não larga inimigos separar-nos voor de Deus. Laten wij ons niet scheiden van God. E ora Jesus conteste. En toen had God geantwoord Vai voor die aquinan Satanás. in Matthäus 14. Mijn nome is terbo trabalho de riba sábado. Mijn nome is terbo trabalho riba sábado. Anche vou pagar me double. Ondanks dat je me dubbel betaalt. Anche vou subir mijn salaris. Ondanks dat je mijn salaris hebt verhoogd. Me que queda fiel na Jesus. Ik wil trouw blijven aan Jezus. Então de com ora que o vício terminar e Jesus sair. Want wanneer het oordeel klaar is en Jezus naar Eu buiten te komt. pensava em Juan 5, é tata mesmo não te busca, sino é passa o vício para eu. Então é mesmo eu En hetzelfde kind. com amor para nós em verdade. Voor ons E is te gestorven. sungo também para, al final, te te vim buscar me. Hij komt ons ophalen. E você capaz a ver me dia para bisa, me coco Jesus, vai for de aqui não Satanás. Ben je in staat om net als Jezus te zeggen, ga weg van hier Satan? Para sombra da paras que vi adorar Senhor, bo Deus so e servir eso. Want er staat geschreven, loof alleen God. Se ave você capaz de bisa sei. Als je vandaag in staat bent om dat te zeggen, Diabo tá nieta hui baila gabo. dan zal de duivel weggaan. Pensei de visão for de leu aí Senhor aparecendo de visando. In de verte was Jezus, Me estimava com amor eterno, Jeremias 31:3. Jeremia 31:3. Pensei com misericórdia me alabo. Ok? Me alabo. Deus seu amor tá real para nós, meu irmão. De liefde estimado. van Jezus is echt voor ons. Dan tem que praise-team te preparar e especial também tu lugar. Terwijl de preesteam en de special zich klaarmaken, Nós também preparar nos corações. gaan we onze Ave harten Maria. klaarmaken deze middag. Pensei Deus te verwacht nos ave. Daarom verwacht God ons vandaag. E até aí nos atenção para 1 Coríntios En hij 3. brengt onze aandacht als eerste naar 1 E Korinthe. até bisa para nos lezen e capítulo aqui tur dia. Hij zegt ons om dit hoofdstuk elke dag te lezen. Pa sombra capítulo aqui. Want dit hoofdstuk Tá les de amor para is conosco. een les van liefde voor ons. Mostrando Deus seu amor para Het conosco. laat God zijn liefde voor ons zien. E pensei, we En daarom nós temos vandaag pisa, Senhor, creia de nós coração limpo, Daarom oh moet Deus. vraag tegen God zeggen om een nieuw en schoon hart in E ons te põe espírito recto de mim. Então que Deus te visa. om een rechtvaardige geest in mij te zetten. E que te visa nos we. En wat zegt hij ons vandaag? Miu do nami bo coração. Mijn kind, geef me jouw hart. E laga bo woa tin delícia de mi caminho. Pensei, we. Daarom vandaag E dos nan lobira uno. zullen de twee één worden. E we bo que vira com Jesus. Wil je vandaag één worden met Jezus? Porque toma uma decisão awe para único Jesus, se não é único nem ainda, Neem je de keuze vandaag om één te worden met Jezus als je die nog niet hebt genomen. através de água nan di bautismo. Door middel van het water van de doop. E nós temos romang awe que também canta cantica bonita. Er is een zuster die nu een mooi lied voor ons zal zingen.
Pese laten we ponen toer attention, laten we ons mente nang enfocar. Laten we daarom onze aandacht hier aan geven. Salem tiki back wanneer na pauze. Zie. Yes, pauze, pauze. Juist, salem back. Juist. Oké. Dus awe, 10 persona awe, kuk de bisa. Senhor, me que se entrega aqui. Is er iemand vandaag die wil Se zeggen, você Jezus, ainda, ik wil me tot u geven als je Mee dat nog niet hebt medidos? gedaan onder ons? não absida Jesus ainda para meio de bautismo. Heb je Jezus nog niet geaccepteerd door middel van de doop? Dan tenho e cantica te worden tocar e irmã também canta. Terwijl het lied wordt gespeeld en de zuster zingt. Laga bomente, laga Jesus papi go. Laat Jezus met jou praten. Se você vê laga irmã canta, depois nos Teresa. Daarom laten we de zuster eerst zingen en gaan we daarna bidden. Yes, yes wel. You may be down and feel like God have somehow forgotten. I'm thinking mas volume. That you are faced with circumstances that you can't get through. Right now it seems like there's no way out and you're going under. But God has proven time and time again He'll take care of you. And He'll do it again. Yes, He'll do it again. If you just take a look at where you are now and where you've been, well, hasn't He always come true for you? He's the same now as then. You may not know how, you may not know when, but He'll do it again. God knows the things that you're going through. He knows how you're hurting. You see, He knows just how your heart has been broken into. But He's the God of the sun, of the stars and the sea. He is your Father. He can calm the storm and He'll find some way to fix this for you. And He'll do it again. Yes, He'll do it again. Oh, if you just take a look at where you are now and where you've been, but hasn't He always come true for you? He's the same now as then. Oh, you may not know how, you may not know when, but He'll do it again. Oh, He's still God, and He will not fail you. Oh, yes, He's still God, and He will not change. Oh, yes, He's still God, and He's fighting for you. Oh, yes, just like Moses, and just like Daniel, and just like Shadrach and Meshach, Abednego will do it again. Yes, He'll do it again. Oh, if you just take a look at where you are now
and He always come true for you. He's the same now as then. You may not know how, you may not know when, but He'll do it again. You may not know how, you may not know when, you may not know how, you may not know when, but I know my God will do it again. My God will do it again. Amen. Amen. Danke, hermano. Bonita. Dios va a conocer, ¿verdad? God heeft met ons gesproken, is dat niet A waar? través de mensaje, a través de cantica. Door middel van de boodschap en het lied Nos agradece Dios que por usar hermana para cantar, zijn we God dankbaar dat we para deze zin ministrar gebruiken nos a través de cantica. om aan ons te laten zien door middel van het Que lied. Dios lo vuelve así. Dat God het opnieuw zal doen. Y ave Dios así, En God heeft het vandaag gedaan. abriendo oportunidad para mí cubo. De kans voor jou en mij heeft hij We say geopend. ave, nos tiene un román ave, también bij deze P. Daarom hebben we hier een broeder waarvoor we gaan bidden. Marlon, nos bij deze Marlon. We gaan voor hem bidden. Dios papi con ave me hinta. God heeft met hem gesproken. Y así es que entrega su vida a Jesús. En hij wil zijn leven aan Jezus geven. Dus te mira que Jesús en verdad tocando corazón en ave me We zien hinta. dat Jezus vandaag harten Per dia. aanraakt. Pero tem más personas ave que te siente Señor a papi con él. Zijn er nog meer personen waarvan ze denken dat of vinden dat God met hun heeft Que gesproken? dice Señor te papi na corazón bisavo entregavo vida na mi. No sa que dia ta último dia. Dat Jezus zegt, geef jou mijn leven, je weet niet wanneer het jouw laatste dag is. No sa que dia viso je bibo nanta kumisa. Want je weet niet wanneer het oordeel van de levenden begint. No sa nada. Je weet niks. Un cosmo sa. Eén ding weet je. Ama entregar mi vida pao. En dat ik mijn Imita- leven voor jou heb gegeven. Juist, imita ding el lugar santísimo haciendo e obra final pao. En ik ben in het heilige der heiligen, waar ik het laatste werk doe. Juist. Oké. Nos te veresa. Ok, nos te veresa. Nos cabeça nam baja. Ave Senhor, na primeiro lugar nos que apresentava nosso irmão Marlon. Senhor, aba de mira dentro do coração ba papi gune. E ba trecele dinge dia nam plus online e la volg também. Senhor, tudo lo que por mira através de estudio não, tá é hecho, Senhor, que vos estima gente e vai entregar vos vida para gente. Juan 3:16 capítulo e versículo que nos tur safo e cabeça. Tá para sombra abo estima mundo sina tanto que vai dar o único you para quem que quer denje não vai perder mas a vida eterna. Para sombra, não amanda você de mundo para condenar o mundo, senão para o mundo guardo salvar através de Deus. Você ave Senhor Marlona compreende isso aqui. E também Senhor outro 3 pessoas não a compreender esse não será para não também ave proteger o caminho da não tá. Para assim é Senhor na decisão porta firme. Nam pensamento na porta firme, assim não saco lo que Deus está uni, nenhum gente não mag separar, um aqui, inimigo não mag drenta mei, sino em se queda círculo sagrado será entre Abo e Cristo, indivíduo e Cristo. Você ave Senhor, nós capacitamos também com o sinta aqui não. Senhor, se tem algo quadrante entre nossa relação, Senhor, perdona-nos. Livra-nos, Senhor, de qualquer coisa que nos mará outra caminho. Treze sanação, reconciliação entre nós cubo.
por dom al final. Senhor, se tem matrimônio aqui na Ave Maria, Senhor, que tem problema com nota um com o outro. Ajuda, Senhor, e casam para não vir a casa de oração. Casam caminha o Espírito Santo da Reina. Casam caminha e luz também brilha. De novo, Senhor, sende e lampi não pagao, Tata. Llena e casam com o Espírito Santo. E assim a gente por mira unidade. Dengue casam, unidade. Dengue pueblo, unidade. Dengue barrio, Tata. Pero está começando a mim. De minha relação com Cristo Jesus. Deseava Deus caminha, nos por assim triste, door dia peca, perdonar-nos, Tata. E danke Jesus, o balag trono de graça abrir, que nos por alcançar a dia, com confiança e ganhar ajuda em tempo de necessidade. Danke Deus, danke Tata Santo. Bendição a cada um de nós e preparar-nos, mientras que nós também preparamos beque, para sair para Maria Uva, Tata. Caminha e bautismo, também toma lugar, ora que é não aceitável, bebisa, sim, na Jesus e não na mundo. Dá-nos petição de oração em nome de Jesus. Amém. Amém. Quero agradecer, brother Steven, por tremendo preek que ela trouxe a mente para cada um de nós. Lá que palavra na que por guardo marcar riba nos coração e para nós por prática de nos vida diariamente. Nós passamos aqui para a parte pré-steam dilante para nós por baicaba, me quero dizer romana que nós sali aqui nanang oficialmente 3 horas, nós temos que rime up, limpar tu cos, larga para trás bom. Então, esse serviço de bautismo está começar 4 horas sharp. Então, nós estamos a romana em nanang 4 horas, e se tem romana que queda ajuda nos rime up, não está bom mini. Danke. Nós chamamos a Deus danke para a bonita mensagem que nós podemos atender a meinta. Romanan, para clausurar, nós vamos cantar, nós cantica tema. Lá nós lanta para, assim que nós por terminar o serviço a meinta, para nós por continuar aqui rato, na grande festa de bautismo. Mientras nós estamos preparando, irmão, me quero dispor cerca que quizás bono a volta inteira esse seminário. Ou quizás vai falta 1, vai falta 2, vai falta 3. Pero me agradecer de nome de Deus, se você aqui não e batendo promebia awe. Lo que não comi atende, o guardo apresentar awe, irmão, bono a perder nada. Tudo lo que o guardo bisa aqui tem a menta, tá mais verdade que verdade. E se acaso, vou por visa, me estava online, hasta me atendeu, também vou estar correto. Passou uma tudo que eu vou apresentar ao irmão, está mais claro que claro. Pensei me animar irmão. Mas se acaso o que o brother Steven apresentar, ao este dia de salvação. Se vou por escola é bom. Pensei me agradecer um bem mais brother Steven, para tocar meu coração também. Somos também a volta seminário, pero lo que como atende awe, de maneira como atende 3 via awe só. Amém. Bom, que Deus por ajuda cada fortalecer-nos para escola. Bom. Amém. Mita parte feliz de a família de Deus. Mita parte feliz de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia, junto com Jesus nos sacana seguro,
Mitum parte de família, e família de Deus. Lobo tende nos avisa, rumanang akinang, tapasó nos tom família, e nos turta uni. Ora unta sufriendo, nos turta sintier. E em cada vitória, nos turta gozar. Mitum parte feliz, de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia, junto com Jesus, nos tacana seguro. Mitum parte de família, e família de Deus. Die casi pobre, pe palacio de rei, minta mais estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, malabase a Deus. Mitum parte feliz, de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia, junto com Jesus, nos sacana seguro. Mitum parte de família, de família de Deus. Amén. Mientras que diácono nanta saca nos leid nos fo, nos Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui. Nós lo tem grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo vai ter vigília. E mês horas atrás, nós deal com vários temas na ronda de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pesnan com nota casar, ou pesnan com nota pensar é tolpa by casa, também é tema nan lo toca tur essa aqui nan. Pois hasibo preparação para o portei inter el luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a Igreja Refúgio. Bini 1, Bini 2.